Wakker worden! Perfect! Hoe laat je hem wekker van hem aan? 5 uur moesten we weer al. Betiert. Heel betiert. En kon je hem er wat uitkomen? Nou, ik net. Ik wil. Zin in. Ja, ik heb het wel. En waarom woon je hem hier toch zo betiert bijwezen? Omdat oorsprong ze misschien een plakje inpikken. En dan hebben wij geen goed plakje meer. Nee. Hoeveelste bakje is dat? Dit is de 4e al. Even wakker worden, hè? En vanmiddag lekker biertje erbij met het mooie weer, dus gaat helemaal goed komen. En hoe gaat het om nou daar? Ja, redelijk, redelijk. Het is nog rustig, maar ja, het gaat wel aardig. Ja. En ben je wat tevreden met een plakje hier? Hè? Ja, zeker. We hebben dit bewust uitgekozen, want het zonnetje komt hier straks bij en het gaat helemaal goed komen. Voor zover ik weet wel, dus ik zou gewoon proberen daar ergens in de blauwe zone. Ja, wij dachten dat niet mocht. Ja, nee, maar gewoon, dat kan volgens mij wel. Ja. Dankjewel. Fijne dag verder. Tot ziens. Hoe is het humeur van de mensen? Nu nog goed. We hebben wel wat kleine dingetjes gehoord over mensen die boos zijn over plaatsjes die vergeven zijn. Maar vooralsnog verloopt alles nog goed. Maar de chaos moet nog komen. Ja, de drukte die komt nog. Dus we kunnen onze borst denk ik wel nat maken met verkeer regelen. En dat zal te zwart zien van de mensen. Hoe laat zie je hem hier? Hè? Ik heb hier wat versliepen, dus ik ben hier 20 fjouweren en 7 fjouweren worden. Ik 4 uur, ja. En hoe koud wie het vandaag? Niet koud, nee. Ik begin nu alleen maar koud te worden. Maar we hebben hier hem spul. Die moeten nog gebracht worden. Die worden ongeveer om 7:30 gebracht. Ja, de eerste klant die reed al hier al voorbij. Ja, klopt. Ja, ik heb al 4 keer mijn hangmat bijna verkocht, maar dat gaat net gewoon. Nee, was hem net kwijt. Ik won net kwijt. Heb je al wat leuks gezien? Ja, ik ben nog maar net bezig. Nog net een half uurtje. Dus net hier begonnen. Nog niet echt wat tegengekomen. Maar het moet ook nog een beetje binnendruppelen allemaal. Dus we zien het wel. En wat hoop je te vinden? Maakt mij niet uit. Zolang het troep is, zolang het rommel is, zolang het goedkoop is, kom maar binnen. Huppakee, gewoon inslaan. En wat doe je nou om het goed te sliepen? Want ja, dan ben je zo vol meestal die het goed kwijt willen. Ja, maar dan moest het in de prijs zitten. Ja? En ik hoef het net van mij te nemen. Mijn vrouw zit er net op de was in ieder geval. Die zei willen ze voor die bende. Ja? En dan ben je al wat scherp in de prijs? Ja, scherp in de prijs. Ja? Nou, wat voor moois heel voor u in aanbieding? Nou, dat heb ik gezegd, was het heel. Oh, eigenlijk niks, dus het moet wel wat bijzonders zijn. Dan help je als je even met de boeken, dan word ik er maar. Ja? Het is echt niet alledaags en volgens mij is het ook nog nooit gedaan. Dit object vind ik normaal gesproken eigenlijk vies. Ik loop er het liefst omheen. Ik ga er ook niet graag op zitten. Maar nu, dit maakt het wel extra aantrekkelijk. Het ziet er schoon uit en verzorgd en vrolijk. Normaal gesproken maak ik schilderijen en nu ben ik met iets heel anders bezig. Ik zie het niet meer echt als een wc. Ik zie het meer als 4 grote doeken die ik aan het beschilderen ben. Wij dachten net, ze hebben wat problemen met de wc of zo. De boel verstapt en zo. Maar nou blijkt het een project te wezen. Toen ik dit op Facebook zag staan, dacht ik, ja, daar wil ik aan meedoen en ik wil dit beschilderen in het Leeuwarden van nu. Ja, hartstikke leuke uitdaging. En ik ben er trots op dat hij zo meteen in Leeuwarden staat en onthuld wordt op Koningsdag. En
Nou, dat mensen er ook gebruik van mogen maken. Is dit het eerste bijzondere object dat ze beschilderen hast? Nee, ik heb ooit eerder een stofzuiger beschilderd. En nou ja, mijn man Mario staat daar nu mee te stofzuigen. Nou, het wc-papier looit er al, hè? Ja, inderdaad, kan zo gebruikt worden. Nee hoor, deze gebruik ik voor mijn kwasten af te vegen. Ja, dat zoek ik deze. Ja, wie weet. Ik doe de rol er wel bij als ik hem aflever. Dan hebben ze alvast een beginnetje. En zo'n jou wel eens aan Dixie in de tuin haar wollen? Zo'n schiethuis in de tuin? Nou, dat moet me niet. Nee. Nou, doe je bij, doe je wel. Dankjewel. En hoe roekt die? Zalig. Naar bloemetjes. Is het een beetje fantasie? Ja. Het is fantasie en echt, zeg maar. Het loopt een beetje door elkaar. Oldhoven, huisjes, Usmem, Prinsentuin. En nou nog een huisje ergens, hè? Ja, die moet nog ergens geplaatst worden. Ik denk dat ik hem hier doe of zo. Valt hij mooi op. Binnenin kunnen ze het helaas niet zien, maar ik hoop erop dat mensen het aantrekkelijker vinden om nu op de wc te gaan plassen. In plaats van op straat. Dat is toch wel een goed streven, denk ik.